De dik bij Arem is meer dan 1000 jaar oud. Hij was destijds online als onderdeel van de Peijemer Goudenhalsbaan, die het dorp Peijem en omkrieten beschermje was in het wetter van Zee-Erem de Marne. Maar dit mooie culturele erfgoed rekken de laatste jaren flink in verval. En daarom is toch een groep belutsenen, verenigen in de werkgroep Peijemer Halsbaan, een initiatief opzet om de oantaaste stikken te herstellen. Op een bepaald moment hadden we een groep mensen die het regelmatig kuierden in dit gebied. En toen kwamen we tot de ontdekking dat er hele stukken ernstig bedriegen waren. En dat vonden wij zonde, ik al uit historisch perspectief. De kosten van de 220 meter die het nou aanpakt binnen bedragen zo'n €60.000. Geld dat oprochter is door de Europese Unie, de provincie en de gemeente Zuidwest-Friesland. En daarmee is de slimste skeer verholpen. Het teleur van de polderdijk, dat weer helemaal iets speelt. En dat moest weer een beetje in culturen weer. Dus de eerste beschouwing een maatje, hij steunt van onder. En dan opbouwen weer. De gemeente Zuidwest-Friesland is tevreden met het resultaat van het werk. Nou, wat we nou gedaan hebben, dat staat zeker een jaar of 25. Want we hebben een degelijke beschoeiing onder water aangebracht. En onder water rot nagenoeg niet. Er is een goede zware dijkenklei opgebracht. Dus het gedeelte wat we nu hebben gedaan, daar sta ik voor in dat het zeker 25 tot 50 jaar weer staat. De werkgroep Peijemer Halsbaan denkt dat het beter west hier als de dik voor ten dadelijks Hielendal aanpakt wie. Ik ben blij dat het de aandacht gekregen heeft, dat het verdient. En ik ben er eigenlijk wel van overtuigd dat mijn hier is 4 seizoen dat men vanuit de gemeente Zuidwest-Friesland zei van eigenlijk gaan we het Hielendal doen en we maken als er nog passies binnen om het echt uit te maken.